Oh, we zijn begonnen. Ik was even aan het genieten van mijn favo Indonesische snack. Dat is de risoles. Die gaat denk ik heel veel mensen blij maken met dit recept. Dus blijf kijken. Hoi allemaal, welkom terug bij Mega Rasa. Ik heb heel lang geen video gemaakt, maar nu ben ik terug en we gaan vandaag risoles maken. Dat is echt, denk ik, de favo van heel veel mensen en persoonlijk ook van mij. Dus we gaan nu beginnen. Ik laat jullie even zien wat we allemaal nodig hebben. We gaan eerst de vulling maken. Dat is kipfilet, ongeveer 400 gram. 1 ui, 3 wortels en dan een bosje platte selderij, 100 gram bloem, 1 theelepel zout, halve theelepel witte peper en 1 theelepel nootmuskaat, 2 eetlepels suiker, 1 bouillonblok van kip natuurlijk. En hebben we ook nog een beetje olie en ook nog de slagroom. En dan gaan wij, oh ik ben bijna vergeten, water hebben we ook nodig. Ongeveer 800 milliliter. En wij gaan nu beginnen met het water even koken. Zet het even alvast aan. Dit gaat erin. En nu gaan wij de wortels even schillen. Dit gaan we nou even schillen en we gaan zo meteen natuurlijk de kip gaan wij in het water doen en ook nog de wortel. Want de wortel die moet eerst wat zachter worden, zeg maar. Want we gaan zo meteen een vulling maken voor de risoles. En het wordt een soort van ragout-achtig. Dus dat is een hele lekkere creamy vulling. Dat is gewoon heel lekker. De kontjes snij ik even af. Zo. Ga ik nu de ui even schillen en snijden. En de ui gaan we in kleine blokjes snijden. Zo. Schillen even weg. Dan gaan we eerst bij de ui. Die gaan we kleine blokjes snijden.
deze terug. Die hebben we straks nodig. Water is gekookt, dan doen wij de ondertussen ga ik de uien snijden. Het hoeft niet super fijn te zijn, maar het moet wel wat klein gesneden worden. Kleine blokjes. Deze ook, zo. Dus kijk ik even naar de kip, die moet even helemaal onder water. Zo. Beetje ruimte maken. Even kijken of mijn wortel hierin past. Ik snij even de wortel in tweeën. Dan past die beter in de pan. Deze gaat ook in. Ik doe alvast gewoon erin. En die ook. Zo. Nou, de wortel die heeft ongeveer 10 minuten tot een kwartier nodig. Dan wordt die zacht en het zijn best wel dikke wortels, dus het heeft wel wat tijd nodig. En de kip is ongeveer 20 minuten, half uur en dan is die gewoon ja, wat zacht gekookt, zeg maar. En die gaan we even wachten en ondertussen ga ik nu de selderij snijden. Hakken eigenlijk. En dit is ongeveer ja, wat je een bosje koopt bij de supermarkt. Dus volgens mij is dat 40 gram, geloof ik, zit in een zakje. Die ga ik gewoon fijn hakken. Die steeltjes gaan er ook in. Dus die kan je gewoon laten staan. En alles erin, in de ragout. Ja, de platte selderij vind ik wel echt onmisbaar bij een rissoles. Rissoles ayam in dit geval, want we gaan natuurlijk met kip maken. En ja, die selderij die geeft gewoon een hele, ja, hoe zeg je dat? Een specifieke smaak voor die rissoles. En dan wordt het gewoon heel lekker. En de aroma, de geur vind ik dat ook gewoon ook al heel lekker. En dan in combinatie met die nootmuskaat is gewoon heel, ja, heel smakelijk. Zo, fijn snijden, fijn hakken.
Platte selderij fijn hakken. En die gaan we even terug doen. Zo. Alright. Kijk even naar de kip. Nou, dan gaat het goed. Dan ga ik even de snijplangen alvast schoonmaken. Nou, als de wortel zacht is, dan gaan we eruit halen en dan gaan we dadelijk niet snijden, maar dan gaan we raspen. Dan heb ik hier de grootste, dus dat gaan we gebruiken. En dan, en waarom ga ik dat raspen? Omdat die wortel van die rissoles, die heeft een hele zachtige vulling. Een soort van, je maakt dan een soort van roux en dan wordt het een hele lekkere, romige ragout wordt het dan. En dan wil je eigenlijk dat als je bijt, dat dat ook gewoon lekker zacht proeft, zeg maar. Dus dat je niet echt veel hoeft te kauwen, zou ik maar zeggen. Dus daarom gaan we dat gewoon fijn raspen. En dat de wortel ook alvast zacht moet zijn voordat het zacht wordt, of voordat het we gaan koken. Het is nu 10 minuten later. We gaan nu even kijken, even prikken of die wortels al zacht zijn. Even kijken, volgens mij, ja, ze zijn nu mooi zacht. Dan haal ik de wortels haal ik even uit. En die kip laat ik nog even staan. Die mag wat langer. Als je een grotere pan hebt, dan kan je natuurlijk gewoon de wortels erin doen, hè, in zijn geheel. Ik heb nu gewoon een kleine pan, dus heb ik gewoon kleiner gesneden. Zo. En de kip laat ik even staan. En dan heb ik hier kip bouillonblok. En die doe ik erin. Dan heb ik al de basis voor mijn rissolesvulling zometeen. Dit laat ik heel even afkoelen. En daarna ga ik raspen. Oké, de wortels zijn afgekoeld. En nu ga ik ze hier even raspen. Dat gaat natuurlijk wat makkelijker, omdat die wortels al zacht zijn. Kijk uit met de laatste stukje, is altijd heel tricky. Bij het grote stuk haal ik even ernaast. Zie je, dan zijn ze mooi zacht. Oké. Nog 3. Zo.
Nu, als je wat raspen moet je altijd even uitkijken. Op tijd stoppen. Dat sowieso, anders gaat dat ongelukjes gebeuren. En de wortel is gewoon een hele goede combinatie voor in de ragout. Omdat hij natuurlijk al een beetje zoet is van smaak. En ja, hij heeft natuurlijk ook een mooie oranje kleur. En straks met die selderij, dan wordt het ook mooi. Ja, het oog wil ook wat natuurlijk, hè. Dus dan kijk ik even naar de kip. De kip is ook bijna klaar. Dus die gaan we ook zo meteen even eruit halen. Nu dat ik toch bezig ben. Als je nog niet geabonneerd bent, druk op die knop subscribe en ook nog druk op die knop like. Oh ja, en ik ben ook te volgen op Instagram. En daar post ik eigenlijk meestal gewoon wat ik dagelijks eet. En als ik wat nieuwe video heb, dan ga ik dat ook posten op stories. Een beetje een klein inkijkje op mijn leven eigenlijk. Maar meer dus over eten. Alright. Als je die kleine stukjes hebt, dan kan je die gewoon even snijden. Zo. En die haal ik daar. De kip is nu klaar, doe ik even uit. En dan haal ik even de kip eruit. Hij is nu nog warm. Meestal snij ik even in tweeën. En dan koelt het even wat sneller. En deze kip gaan we zo meteen even pluizen. Maar je kan nu ook alvast doen, net als ik. Ben ik een beetje ongeduldig, dan ga ik alvast pluizen. Je kan natuurlijk met de hand doen of gewoon, omdat hij nu nog heet is, doe ik even met 2 vorken. Kan je gewoon even zo pluizen. En soms snij ik dit nog even in tweeën, zodat het wat sneller gaat. Nou, je ziet dat die gaar is. Zo, ondertussen dat ik even aan het pluizen ben. Ik heb trouwens in mijn statistieken gezien dat er best veel, ondanks dat ik weinig video plaats,
toch best veel mensen kijken naar mijn video. Dus dat is echt alleen maar leuk natuurlijk. Maar ik zie wel dat ze nog niet geabonneerd zijn. Dus als jullie nu geabonneerd zijn, druk op die knop subscribe en ook nog geef een duimpje. Ik ben bijna bij de 5000 subscribers, dus dat is wel hartstikke leuk. En binnenkort als ik de 5000 haal, dan ga ik hele leuke giveaway doen. Dus dan zou ik zeggen, ja, subscribe. Oké, ik ben dus nu klaar met pluizen van de kipfilet. Dus dit was 400 gram, dus het is best wel, toch best flink. Maar dat is alleen maar lekker voor in de vulling natuurlijk. En hier hebben we natuurlijk het bouillon van de kip en de wortel. En die ga ik even terug doen hier in de, hoe noem je dat? Maatbeker. Want ik had eerst 800 milliliter en het is nu 600 geworden, dus dat is wel genoeg. Oké, haal ik de pan even weg en dan pak ik een grotere pan. Gaan wij de ragout maken. En wat heb je allemaal nodig? Ongeveer 3 eetlepels olie, zonnebloemolie. Ik doe gewoon ongeveer, kijk, dat is ongeveer 3 eetlepels. En wat gaat er als eerst in? De uien. We gaan eerst de uien fruiten. Wachten tot het een beetje warm wordt. En nu dat we toch aan het wachten zijn, vergeet niet te subscriben. Druk op die knop en ook nog de like button natuurlijk. En ik ben bijna bij de 5000 subscribers, dus dat is alleen maar echt top. Ik heb heel lang geen video gepost, maar dat het bijna naar de 5k is natuurlijk echt mooi meegenomen. En als ik de 5000 heb behaald, dan ga ik denk ik hele leuke prijzen weggeven. Ik ben helemaal niet gesponsord of zo hoor, maar ik vind het gewoon leuk om ja, mijn subscribers leuke prijzen te geven. Want ik vind het zelf ook leuk om mee te doen aan een winactie. Dus binnenkort komt dus een hele leuke winactie aan. Even kijken of die al warm is. Ik denk het wel. Zo, de uien gaan erin. En die ga ik even fruiten totdat die wat zachter is. En daarna gaat de bloem erin. Gaan we de bloem dadelijk even bakken. En die moet even wat gaar worden. Even nog eventjes. Je ruikt al die uien. Het is zo lekker. Jammer dat het geen geur-tv is. Of geurcomputer, laptop. Ik weet niet waar je nu kijkt. Maar ik vind altijd gebakken uien vind ik altijd zo lekker ruiken. Oh. Dit was dus 1 ui. En nu gaan de 100 gram bloem erin. Deze gaan we ook even goed gaar maken, de bloem. Kijk, dan plakt die helemaal bij de uien. Zo, de bloem is volgens mij wel goed gaar. En dan pak ik de gaarde. Hier maak ik even mijn voorlepel schoon. En dan pak ik nu de bouillon. Ga ik beetje bij beetje mixen.
Even het vuur iets zachter. Dan wordt het een soort van roux eigenlijk. Een soort van hele dikke saus. En mix je eigenlijk beetje bij beetje de bloem met het bouillon samen. Als je nog een beetje klonten ziet, dat is helemaal niet erg. En dan de laatste beetjes erin. Goed mixen. En dan gaan de zout erin. De witte peper. Die gaan er ook in. En nootmuskaat. Er ook in. En ook nog de suiker. Zo. En dan ga ik weer terug naar mijn pauwlepel. En nu doe ik, even kijken wat ik doe. Ik heb hier een kleine stukje nootmuskaat. Ja. En dan gaan de kip erin. Dan gaan we alles erin doen. De wortels. En natuurlijk de selderij. Dit is trouwens niet bleekselderij, hè? Dus dit is zeg maar de platte selderij. Dus niet de bleekselderij. Nu gaan we even mixen. En dan heb ik hier ook nog de room als laatste. Die gaan we toevoegen. ...250 milliliter room gaat erin. Die mixen we gewoon samen. Tot een hele mooie ragout. En dan ga ik even proeven. Een beetje proeven. Ik vind ze al lekker. Sommige mensen vinden het juist zoet lekker, dus kan je altijd suiker erbij doen. En de anderen vinden het gewoon hartig lekker. Je kan ook suiker helemaal skippen, dat kan natuurlijk ook. Maar ik vind persoonlijk met suiker lekkerder. Dus ik heb net 2 eetlepels suiker erin gedaan. Maar sommige mensen vinden het net, als het zoeter is, wat lekkerder. Dus dat kan natuurlijk. Dus dat is
Ben je gewoon helemaal vrij om zelf in je eigen smaak, in je eigen, ja, eigenlijk wat je wil qua smaak. Maar je moet wel even lekker die nootmuskaat, dan moet je wel echt goed proeven. Het is echt heerlijk. Zie je, komen bubbels naar boven. Dus dat betekent dat hij is gewoon klaar. En die ga ik even uitzetten. En dan ga ik dit zo dadelijk hier in de schaal doen. Waar die kan afkoelen. Nou is dit de rissoles recept is een van de favorieten zeg maar, bij mijn familie en vrienden. En ook in de Instagram DM's krijg ik regelmatig van, joh, wanneer ga je rissoles maken? Kan je rissoles recept? Maar dus nu eindelijk ga ik het maken. En je hebt natuurlijk ook verschillende soorten rissoles, maar dit is rissoles hoe ik hem altijd heb gekend. Vroeger van mijn oma en mijn moeder. Dus dit is wel eigenlijk een familierecept. Now you guys, you know the secret. En ik ben eigenlijk benieuwd of jullie wel deze Indonesische snacks eigenlijk kennen, de rissoles. Dus als je niet kent of nooit hebt geproefd, laat even weten in de comments. En als je het maakt, laat ook even weten in de comments. En post het op Instagram, tag mij, laat het weten, laat heel veel mensen weten. Want dit moet iedereen gewoon proeven, het is gewoon lekker. Oh ja, en als je natuurlijk vegetarisch bent, kan je natuurlijk die kip gewoon skippen. En dan kan je gewoon ook groenten erbij maken, bijvoorbeeld doperwtjes erbij in plaats van kip. Dus dat is natuurlijk ook, dat kan allemaal. En als je vragen hebt over andere snacks, laat het ook weten in de comments. Als je wens hebt. Er staat nu natuurlijk wel een hele lijst wat ik allemaal moet gaan maken. Maar dat maakt niet uit. Ik zet het ook op de lijst en dan ga ik het maken. Zo, de vulling, de heerlijke vulling is klaar. En dit ga ik even laten afkoelen. En eigenlijk ook nog opstijven in de koelkast. Want dan vind ik dat makkelijker om straks zeg maar die pakketjes te gaan maken, de rissoles te gaan maken. Dus dit laat ik even afkoelen in de koelkast. Ik denk minstens een uur. Dan is die echt helemaal afgekoeld. En tweede deel gaan wij de flensjes maken, de pannenkoekjes. Pannenkoekjes. Of wat hebben de Fransen altijd? Crêpes, toch heet dat? Die hele dunne pannenkoek. Dus dat gaan we maken. En die laat ik even afkoelen en de koelkast in. Zo, de vulling is nou afgekoeld. Die heb ik uit de koelkast gehaald. Die leg ik even alvast klaar. En nu gaan wij door met de pannenkoekjes. En wat heb je allemaal nodig? Dat is 500 milliliter melk. Je kan volle melk zijn of ik heb nu half vol melk, 500 milliliter. Ik heb hier 200 gram bloem. Dit is het soort van geheim. Dit is de tapioca meel. Hier gebruik ik maar 1 eetlepel. En dit is zout, halve theelepel, 2 eieren en 1 eetlepel olie. En als je geen tapioca meel kan vinden, want die heb ik gekocht bij een Aziatische supermarkt. Maar ja, als je bij een Appie bent of bij een andere supermarkt, een Jumbo, en je kan geen tapioca meel vinden, je kan gewoon maïzena gebruiken. Dus dat is ook een optie om de tapioca meel zeg maar te vervangen. Alright, nou dan gaan we door. Gaan we gelijk alles eigenlijk in de kom gooien. De bloem, de tapioca, zout en de 2 eieren.
Dit ga ik eventjes een beetje mengen. En dan komt de melk erbij. Je kan beetje bij beetje doen, maar ik doe het wel in één keer. Je kan dit natuurlijk wel met de mixer doen. Maar ik doe lekker stoer. Met de gaarde hoef ik morgen niet naar de gym. Zo, alles mixen. Ondertussen maak ik de pan even warm. Het is trouwens wel handig als je een antibakpan gaat gebruiken. Want je gaat natuurlijk wel wat flensjes maken. Het is natuurlijk wel handig als je een anti-aanbakpan gaat gebruiken. Want je gaat natuurlijk wel pannenkoekjes maken. En als die blijft plakken, is dat wel niet handig. Even kijken of het al goed is. Bijna. Kijken. Pak ik even een lepel erbij. En soms zie je wat klonten. Kan je gewoon even zo fijner maken. Even zachter. En dan kan ik met dit recept ongeveer, ik denk 20 pannenkoekjes maken. Maar dan gaan we even zo meteen even kijken. Zo. Die laat ik even hier. En dan heb ik hier een soort van, ja, wat is het? Soeplepel of een sauslepel. Oh ja, bijna vergeten. Ik doe ook 1 eetlepel olie erin. Dat is zodat die niet plakt. En bij de eerste pannenkoek die ik ga maken, doe ik meestal met een, ja, wat is het? Kwast. Even die olie even schoonmaken. En dan doe ik het zo in de pan. Nou, je hoort dat die pan al warm is. Dus dat die wel echt zeker weten dat hij niet gaat plakken. Zo. Zo, 1 soeplepel. Doe ik erin en dan ga ik gelijk draaien, zodat die eigenlijk een mooie pannenkoek wordt. Sorry voor dat gepiep, komt door mijn kookplaat. Normaal doe ik natuurlijk daarachter, maar ja, dat is een beetje lastig om naar de camera te kijken. Ja, dus ik heb net 1 soeplepel gedaan, maar ja, als jullie geen soeplepel hebben, dan hoe noem je het? Zo'n ijsschep is ook prima. Als je maar gewoon een soort van een maat ja, lepel hebt, zeg maar, dus makkelijk. Dan heb je eenzelfde formaat pannenkoekjes. Nou, je ziet eigenlijk als het de randen begint te krullen, dat je makkelijk kan oppakken. Dan
Dan pak ik eigenlijk, als je ziet van oké, hier krult het niet en daar wel. Dan pak ik het eigenlijk van die kant en dan van de onderkant. Dan kan je zo ook draaien. En wat ik meestal doe is, als het klaar is, even kijken hoor, dan pak ik het gewoon hier weer. En dan doe ik de volgende erin. Een mooie cirkel maken en dan gaat hij weer piepen. Zo. Even wachten en dan kan je eigenlijk een lepel pakken. De vulling pakken en dan, meestal is het 1 eetlepel, een volle eetlepel. En dan kan je die eigenlijk zo vouwen. Dan heb je 1 risollesje. En dan ondertussen ga ik naar de pannenkoek. Maar het is hoe je het handiger vindt. Je kan ook natuurlijk alleen maar de pannenkoekjes eerst maken totdat je een stapel hebt en dan pas vullen. Dat kan natuurlijk ook. Maar ik dacht, ik laat jullie nu gelijk zien hoe je moet vouwen. En de volgende. Vanuit het midden en dan ga je zo een beetje draaien. En dan ga ik ondertussen met de vulling door. Mag wel een beetje, nou dat was niet echt helemaal volle eetlepel. Dat doe ik erbij. Maar dat moet natuurlijk wel goed gevuld zijn. Nou, je begint dus met de onderkant en dan rechts, links. En dan vouw je eigenlijk weer zo dubbel. En dan probeer ik even groot. Maar ja, soms is de andere groter of breder. Dat maakt helemaal niet uit. Even kijken. Dan ga ik deze weer draaien. Het heeft maar echt heel even. Als je tegen warm kan je ook met je vinger kijken, want hij krult zo naar boven. En dan kan je dit gewoon pakken. En dan leg je zo op je snijplank. Maar als je vaste hand hebt, dan is dat wel handiger. Dan ga ik naar de volgende weer. Kijk, als het helemaal niet rond is, is het natuurlijk ook niet erg, hè? Want ja, het hoeft natuurlijk niet perfect te zijn. Als het maar lekker is. Dat zegt mijn moeder ook altijd. Het hoeft niet perfect, als het maar lekker is. We hebben nu best veel risolletjes gemaakt. Ik ben even doorgegaan en dit is de laatste. En even kijken hoor, ik ga zo even tellen. Volgens mij, ik denk dat ik nu iets van 22 heb. Oh nee, 23 met dit laatste. Dus van dit recept is het 23 stuks gemaakt. Maar je hebt een klein beetje over. Maar dat is niet erg. Beter te veel dan te weinig, zegt mijn moeder altijd. En als je wat over hebt, kan je dit natuurlijk ook invriezen. Of je bewaart het gewoon in de koelkast. Of je eet het met een brood. Dat is ook hartstikke lekker met toast. Of met een cracker. Dat is ook super lekker. Of je maakt nog een halve recept van de pannenkoek. Dat kan ook.
Zo. En even kijken hoor. Ja, volgens mij is het nu 23 stuks. Dus dat is toch wel heel wat. En de volgende is, gaan we paneren met ei en paneermeel. En dan gaan we bakken. Zo, ik heb de pannenkoekjes gemaakt natuurlijk. En ook nog de vulling gedaan. En ik kon er net niet tellen. Zo, rectificatie. Het was niet 22, maar... oh nee, ik zei eerst 23. Hè? Ja, 23. Maar het was 25 stuks. Dus ik heb nu... deze stapel ga ik dan nu paneren en dan bakken. En de rest doe ik in de koelkast. Maar het moet wel in de koelkast. Want het zit natuurlijk slagroom in. Dus ja, dat moet natuurlijk wel gekoeld worden. En dus morgen... Als de kinderen van school komen, dan hebben ze altijd trek. En dan ga ik altijd paneren en dan bakken. En wat ook, als het eenmaal gebakken is, kunnen jullie natuurlijk ook in de airfryer doen of in de oven. Als jullie geen zin meer hebben om te bakken in de olie, zeg maar, om te frituren, dan is dat ook een optie in de airfryer of in de oven om te verwarmen. Dat is ook wel lekker, dan wordt die weer lekker krokant. En ja, dus dan gaan we door met het paneren. Nou, ik heb hier 2 eieren en ongeveer zeg 200 gram paneermeel. Die ga ik even kapot maken. Twee stuks. Even loskloppen. Alright. En dan leg ik hem eigenlijk aan deze kant. Want dan is het nu gelijk de volgorde hoe je gaat bakken. En dan heb ik hier op het eind een bordje met keukenpapier klaar om natuurlijk de olie op te vangen. En even kijken hoor, ga ik iets hoger zetten. Alright. En dan begin ik eigenlijk, ik kan gewoon met de hand doen. Ik doe meestal mijn rechterhand, dat is om nat te maken, zeg maar. En dan mijn linkerhand hou ik droog. En dan kan ik gewoon ja, de paneermeel, zeg maar, toevoegen. Even kijken hoor. Kijk, met mijn rechterhand. Dan dompel ik die rissoles in de ei. En dan ik maak meestal zo'n kuiltje. En dan gaat die rissoles erin. En dan doe ik met mijn linkerhand eigenlijk een soort van begraven in de paneermeel. En dan de uiteinde. En volgens mij is het... Even kijken met de paneermeel. Even kijken of die al warm is. Hij is al warm. En ik denk dat ik zo 3 of 4 tegelijk kan bakken. Dus ik leg hem heel even opzij. En dan ga ik even door met de volgende. Dus met mijn rechterhand doe ik de eimengsel. En met de linkerhand de paneermeel. De olie is in ieder geval al warm. Ja, nog eentje. En de bakken gaat best wel snel. Want ja, alles is eigenlijk al gaar. Maar je wil gewoon dat krokant laagje eigenlijk hebben. Dus als die goudbruin wordt, dan is die eigenlijk wel goed. Alright. En die gaan we erin doen. Zo. Zo, lekker rustig bakken. Tot die goudbruin wordt. En ondertussen ga ik gewoon verder met paneren van de rissoles. Maar ja, maar je kijkt ook wel natuurlijk af en toe naar de olie.
kan nog een beetje knoeien, maar dat maakt niet uit. Het is maar paneermeel. En zo. Kijken of die goudbruin wordt. En dan kunnen we hem gelijk draaien. Alright, als het goed is deze klaar. Even spieken. Ja, perfect. Dan kan je dus eruit halen. Mooie rissoles. Die ook. Kijk eens hoe mooi. Ziet er gewoon heel lekker uit. En dan gaan we gelijk naar de volgende batch. En zo gaan we dan door. En dit keer doe ik 4. Want dat past gewoon. Dus als je een hele goede ruime pan hebt, is het gewoon makkelijker. En ondertussen doe ik de andere. Hetzelfde als net. Zo met je rechterhand de eiermengsel. En de andere linkerhand ga je de rissoles even goed paneren. En dan de volgende weer. Zo, de rissoles zijn klaar. Dan ga ik mooi op een bordje neerzetten. Met natuurlijk een mooie bananenblad. Dit is, ja, rendang was heel vaak aangevraagd. En de rissoles is toch wel een soort van nummer 1 snack. Die heel veel wordt aangevraagd door mensen. En ja, dit is hem dan geworden. Tadaa! En ja, vergeet niet te subscriben en te liken natuurlijk. En als je denkt van, nou, die persoon, die vindt rissoles erg lekker en die moet het maken. Of jij gaat voor die persoon maken, dat kan natuurlijk ook. Ik zou zeggen, probeer het. En als je het maakt, tag mij op Instagram. Of laat het weten. Laat beneden in de comments weten wat je ervan vindt. En ook, ja, als je denkt van, nou, mega, je moet volgende keer een andere snack maken. Want mijn favo is lumper of koolappies. Laat ook weten in de comments. En ik ga nu genieten van mijn rissoles. En ik zou zeggen, probeer het en tot ziens. Doei!